daar zijn we weer. En de zon, die is er. En we zijn in Toledo. We zijn met de camper in Spanje en we zijn in Toledo. Echt. Ja. En hier gaan wij 2 dagen blijven. Ja, we hebben net een flinke rit erop zitten, maar dat zie je in de vorige video waar we vandaan kwamen. Dit is echt, hier gaan wij oud en nieuw vieren. We staan op een camperplek, nummer 42 heet die. Oh, dat wist ik niet. In Toledo. Plek voor 10. En We staan met z'n drietjes. we staan met z'n drietjes, maar ik weet niet of ze zijn trouwens, moet ik zeggen. Dat Dus weet ik ook niet. geen idee. Het is hartstikke rustig, net niet in een woonwijk. Nee. Maar ik zal je een beetje de camperplek laten zien meteen. En dan, Wij gaan hier even lekker van genieten. zo is het. En dan gaan jullie meemaken wat we hier doen en hoe we dan weer onze reis verder voortzetten. Nou, daar zitten we dan. En het is nu 6:30. En dat weten we, of dat weten jullie, het is bijna weer etenstijd. En ik wilde even laten zien wat wij nou gaan eten op onze oudjaarsdag. Hè? 31 december Feestmaal. 2025. Dat laat ik jullie nu zien. Ons feestmaaltijd. Vandaag hebben we in de aanbieding broccoli met uit de Omnia gekreukelde frietjes en een stukje vlees. Dat gaat weer lekker smaken. Zo zaten we gisteren heerlijk in het zonnetje. En nu hebben we lekker, tenminste ik heb lekker mijn sjaaltje op. Dus het zonnetje is weer weg. Het is echt in één keer wel 10 graden kouder. Ja. Gisteren was de graad of 17, 16 denk ik. En nu denk ik 4, 5. Ja. Het is echt heel koud. We hebben lekker uitgeslapen, dus Zo. dat helpt. We zijn goed uitgerust, dus morgen kunnen we weer een flinke reis gaan maken. Vandaag is echt zo'n dag dat we de dingen gaan doen waarvan we altijd zeggen van ja, dat moet ergens halverwege een reis moet een keer gebeuren. Dus Ja. een keer helemaal doormessen dat ding. Alles opruimen, wasjes proberen te doen. Ik ga video-editing doen, scheerapparaat op, schoonmaken. De gekste dingen. Ja. Dat soort dingetjes gaan we allemaal doen. Het bed is in ieder geval al afgehaald, dus dat kan even luchten. Zo is het. En dan rijden we morgen ergens naartoe waar we echt een grote was kunnen doen. Want hier kun je, Ja, dat wordt overmorgen denk ik. Ja, maar hier kun je echt alleen maar kleine wasjes doen met de hand. Ja, klopt. En meer kan er ook niet. Nee, meer gaat niet. Maar dat voldoende voor nu. Ja, dat is Spanje, hè? Honden. We gaan nu even een stukje het dorp inwandelen. Maar ja, het is 1 januari, er zal niet veel te doen zijn. En we zijn weer terug, een lekkere wandeling gehad. Wat ons wel heel erg opviel is dat als je goed door het dorp loopt, zie je hele mooie dingen. Zeker weten. Echt mooie gebouwen, dus zeker de moeite waard om even een wandeling door het dorp te doen. Jij gaat nu water inslaan? Ja, dat kan niet op de plek zelf. Dus ik heb even een verloopje opgezet. Ik ga even water pakken en dan gooi je tank even vol. Ja, Ideaal. nou. En dan gaan we maar weer even het water aanzetten en dan gaan we weer een koffertje pakken. En de kachel aan. En de kachel. Het is koud. Zoals ik al eerder vertelde, je kunt hier dus ook afwassen. Dit is het afwasplekje. Eén ding,
volgens mij hebben ze geen warm water. Ik had heel koud water. Dus ja, misschien ken ik de kraan niet goed. Dus, maar goed genoeg om lekker eventjes een afwasje te doen. Ik was net even bij de wc's en ik denk, ja, daar ga ik toch niet op de film zetten. Want ja, daar moeten jullie zelf maar ervaren. Wij hebben er niet in gedoucht en wij gaan ook niet op het toilet zitten. Maar het is er wel. En ondertussen is Dennis lekker mooi aan het water in het inslaan. Ik weet niet of jullie dit hebben gezien. Dit is toch wel ideaal, hè? Hier staat hoeveel liter het is. Bijna 50 liter. Ja, ik vind het toch apart, Dennis. Ja, hij staat naast me. Hij staat me zo te kijken. Zo van, ja, ik vind het wel een leuk... Ik vind het gewoon een leuk apparaatje. Ik wil er gewoon 60 liter in gooien. Er zit al 20 liter in. We hebben 80 liter. Dan kunnen we er een dag of 4, 5, 6 mee doen. Dus ik gooi hem gewoon even lekker vol. Straks als we weggaan of morgen, dan leeg hem gewoon hier weer. Ja. Ideaal. Het is weer middag en we gaan weer dadelijk lekker eten. En voor de tussendoor heb ik lekker dit gekocht. Tenminste, dat had ik nog. En toen dacht ik, dat is eigenlijk best wel lekker. Het is macaroni met kaassaus. Heel makkelijk. Gewoon op een pannetje zetten. 500 milliliter water erin. Laten koken. Dan de macaroni erin. En dan net zo lang roeren tot al het vocht weg is. En dan ging je lekker aan tafel. En dan kom ik even binnenvallen. Ja, nou ja. Ik zat een beetje Spanje te praten. Nou, gezellig. Ja, toch? En ik denk, ik zal eens eventjes laten zien wat we daar even lekker gaan eten. Oh, lekker. Dat komt helemaal goed. Goedemorgen weer. Ondertussen zijn we alweer geserviced. Alles is leeg en vol wat nodig is, zeg maar. En ik heb het vuil alweer weggebracht, want dat zit hier vlakbij. Nu staat de camper geparkeerd langs de weg, ik denk 300 meter verderop. Netjes achter mij even boodschappen doen bij een hele mooie supermarkt schijnbaar. Nou, en dan gaan we in de tussentijd even de route invullen waar we naartoe gaan. Want ik heb een best wel leuk plekje gevonden, denk ik zelf zo. Maar ik moet nog even gas tanken, want het gaat stiekem hard. Het is koud. De zon is wel beginnen te schijnen gelukkig, dus het wordt alweer ietsje beter weer. Hoewel ze toch niet geweldig weer aan gaan geven de komende dagen. Maar ja, alles wat we pakken, dat kunnen we pakken. Dus dat nemen we maar we moesten ook wat meer. Dus ik zag hier vlakbij een benzinepomp en die hebben als het goed is LPG. En dan gaan we even LPG bijvullen, want 1,5 fles is al opgegaan. Het is 2 weken nu, best wel hard. Nou, en dan gaan we rijden. Dan zie ik jullie, denk ik, op de plek waar we horen te zijn. We zijn er onderweg gereden. We hebben weer gas getankt. Zitten helemaal vol. En we gaan naar een mooi plaatsje toe rijden. Dat hoop ik. Jawel. Dat is me beloofd. Het is best druk hier op de weg. Dus Madrid, hè? het is Madrid. Ja. Maar jullie zullen het daar zien. We staan weer bij het tankstation. We hadden nog wel genoeg, maar ik twijfelde. We dachten, nou, als we nou daar nog een stuk verder gaan, dan hebben we misschien wel kans dat we geen benzinestation meer tegenkomen. Dus nu maar even snel tanken dan. Daar komt hij aan. Het duurde eventjes voordat hij alles weer had getankt. 98 euro's. Ja, hier kun je ook gewoon pinnen hoor. Het duurde even, of niet? Het is druk. Oh. En ze maken een praatje met iedereen. Oh, nou, dat Net was... ook met mij. Maar ik verstond er niks van. Nee, wat zei je? No comprendo, no comprendo. Habla español. No habla español. Nou, we gaan weer verder rijden. En daar staan we dan even te pauzeren. Ergens halverwege in een Sierra. Met een klein beetje zon. Met een klein beetje, hij piept er een beetje tussendoor hè. Ja, en toch is het lekker. Ja, we zitten op de rand van Baskeland nu. We zijn net door Madrid heen gereden. Het is geen pretje trouwens. Druk. Heel druk, Heel druk. Veel krottenwijken gezien zelfs hè. Ja, eigenlijk zielig. Eigenlijk bijzonder. Ja.
En nu zijn we dan de weg richting Burgos. Jij zegt het. Die kant op rijden in ieder geval, de A1. Helemaal naar boven toe richting Baskeland. En het is gewoon bij een Repsol-station even stoppen. En je hebt gewoon bergen met sneeuw. En Prachtig om te zien, hè? geweldige plek. Ja, echt zo. Echt super. Hapje eten? Hapje eten. Lekker. Ja, ik heb er weer zitten oefenen, maar we zijn er. En dit is dus Area Autocaravana in Pollo Gomez. En dit is gloedje nieuw. Prachtig is dit. Echt super mooi. Echt. Echt. Achter ons, er staat de camper. En dat was het dan. Dit is een gratis plek trouwens. Ja. Er is stroom. Maar stroom is tegen betaling. Dan moet je hier, als het goed is, bij de infobalie heb je ze hier, automaat. Kun je de stroom aanzetten, kost €4. Je kunt water inslaan, water, lozen, toilet. Er zijn openbare wc's, er zijn openbare douches. Die werken met codes. Die krijg je dus als je dus €4 betaalt. Ja. Maar het hoeft niet. En dit is in een dorpje waar 50 muurschilderingen zijn gemaakt door bekende artiesten. En het is nog droog. Misschien kunnen we straks even gaan kijken. Dan gaan we daar even kijken. Maar nu eerst even gaan we even het terrein even verkennen. Ja, we zijn erg onder de indruk eigenlijk. Ik kan er niks anders van zeggen. Wij hebben via de QR-code die er boven hangt, kun je inscannen. Dan kom je op de website uit van de gemeente hier. En dan kun je zelf toegang krijgen tot de wc of tot zelfs de wasmachines. Of stroom op de paal zetten en dat soort dingen. Stroom kost geld. Toegang tot de douches kost geld. Mensen, de douches kun je aan met een pincode. Maar toegang tot de wc-ruimte is gratis. Ja. Je moet jezelf registreren. Dan krijg je een pincode. Die pincode maak je deur mee open. En dan kun je in de toiletten en in de doucheruimte. Nou, de douche gaat pas aan als je daar een andere code voor aanschaft. Maar die moet je dan weer wel betalen. En super netjes. En zo netjes? Ja, echt. Ongelooflijk. Dit is echt een verrassend plekje. Ik ben blij. Ik zie het bij je. Ja. Nou, we gaan even de camper installeren. Dat hebben we nog helemaal niet gedaan. We zijn aangekomen en wow, wat is dit hier? En Dat dan is gaan we even een rondje lopen. Nou is het nog droog. Ja, ja, En het is nog licht. Dus Het is dan nog licht, ja. kunnen we eventjes kijken. gaan we doen. We zijn er van de camperplek afgewandeld even. En dan schijn je dus hier al die muurschilderingen te zien. En die zijn echt mooi. Dit vind ik al hele mooi dit.
Dennis dit even in zijn mooie Spaanse taal eventjes de hint noemen van de cache. Maar doe het nog een keer, Dennis. Nee. Nee. Maar kijk eens jongens hoe leuk het hier is. We staan nu vlakbij een kerkje trouwens. En er zijn allemaal bankjes. Kijk, picknickbankjes. Ja, en dan bedenken, Ja, even wachten. Ja, achter jou, achter mij. of achter ons, daar staat gewoon de camper, hè? Dat is de camperplek. Het is ongelooflijk. En hoor eens, Echt zo'n mooie plek. hoe rustig. Nou, we gaan er eventjes de cache zoeken. Tenminste, dat gaan we proberen. Kijken of we hem gaan vinden. En we zijn weer terug in de camper. Het is ondertussen donker geworden. En we gaan zo meteen weer lekker eten. Maar wat een leuke plek. Wat een mooi dorpje. Dat is het Echt geweldig. Moest het even kwijt. Denk van, even... Dit is echt super plek. Ja, toch? Ja, je hebt helemaal Ja, gelijk. top. Je hebt helemaal gelijk. En nou ruikt het hier zo lekker dat ik honger begin te krijgen. Dus dat gaat ook wel goed komen. We zien jullie morgen vroeg weer. Goedemorgen allemaal. Ik loop even op mijn gemakje. Dan loop ik naar de vuilnisbak. Dat is niet op de camperplek. Dus ik ga daar heel even lozen. En dan laat ik jullie even zien. Het is eigenlijk heel makkelijk. Oh, bijna een plasje. Tenminste, ik loop bijna in een plasje. Maar dit is de weg. Daar loop ik heel even naartoe. En dan aan het einde van deze weg staat een vuilnisbak. Het is wel echt hier heel prachtig hoor. Heel rustig. Heel vredig. Maar zoals jullie kunnen zien hebben we hier de vuilnisbak. Dus even vuil erin. Hoppakee. En dat is ook weer gebeurd. Ik loop nu terug naar de camper. Dennis is ondertussen alles aan het lozen. En dan gaan we nog één ding doen. Dan gaan we even een mooi tegeltje wegleggen. Want dit is toch zo'n mooie plek. En ik zei nog tegen Dennis, dit verdient echt een tegeltje. Ze hebben zo hun best gedaan. We hebben vannacht ook echt heerlijk geslapen hier. Er waren 9 campers op het terrein. Wij stonden er als eerste. En wat ik ook fijn vind, is dat ze heel duidelijk met bordjes aangeven waar het is. En dit is één zo'n bordje. Ja, en dat kan echt niet mis. Als je de bordjes gewoon goed volgt, dan kom je gewoon uiteindelijk op die hele mooie camperplek kom je uit. En dit is dan die prachtige camperplek. Kijk, Dennis staat al mooi te lozen. Hij heeft hem weer op zijn voetjes gezet, zodat al het water er weer goed uit kan stromen, laat ik het zo zeggen. En dan gaan we zo ons tegeltje pakken. En dan gaan we hem neerzetten, ons tegeltje. We hebben het tegeltje weer neergezet. Het luidt, ik ga even nog een keer spieken, want dat kan ik natuurlijk. Viva la vida, aprovechar el sol brilla. Leef het leven, pak de zon en straal. Dat is wat we gaan doen, Ja, hoop ik. dat gaan we zeker doen. Gaan we zeker doen. Hij staat buiten, want ja, ik dacht ik kan nog wel even hem binnen zetten. Maar de pincode is verlopen, dus dat lukt niet. Maar ik heb ze wel gemaild van, joh, dat ding staat hier. Misschien als ze hem binnen zet, dus als je hier komt, Ja. probeer hem te taggen. En anders dan, ja, als je er niet meer is, dan helaas. Dan heeft hij hem meegenomen. Ja, helaas. We gaan naar de camping. We gaan naar de camping. Ik Want- laat er eventjes zien waar hij staat voor de zekerheid. Dat Oh is ja. misschien makkelijk. Hij staat dus daar in het hoekje. Nog een keer. Maar misschien later binnen, hè? Maar misschien later binnen. Misschien later binnen. Hij begint te druppelen. Gaan we jou zo doen? We gaan rijden. Ja, nog 200 kilometer. Dan gaan we naar de camping. Moet even een wasje draaien. En ik heb een camper gevonden met alles erop en eraan. Dus dan gaan we daarheen. Ja, dus jullie zien ons straks weer. Zeker weten.
hier zijn we dan. Op de camping. Een camping. Ja, camping Zaraus. Daar waren we al eerder. Maar ik moest echt onnodig. Heel veel nodig. Dus ik wassen. En Ja. ik wist nog dat hier een hele goede wasinstallatie was waar alles op en aan zit. Ja. Dus, en het lag op de route zo'n beetje. Dus dan zijn we nu hier. En we hebben besloten om maar te blijven ook. Want het is lekker relaxed en je kunt er eten schijnbaar. We zullen eens kijken. En weet je wat ook zo leuk is? Wij kregen met toeval hetzelfde plekje. Kijk, hier staan we weer. Dat was hetzelfde plekje als wat we eerder hadden. Hop. Nou, we gaan weer even alles hier verkennen. Ja. En ja, laat je het weer even zien. En het is droog. Het is niet warm. Maar vest is net voldoende voor mij. Hey, Net je niet, heel jas. De wind is er niet, hè? Laat ik het zo Dat zeggen. was toen wel heel erg de laatste keer. Maar nu kunnen we het even rustig gaan bekijken. Dit hier achter mij is het oude gebouw van de supermarkt, het restaurant en de wasruimtes. En die gaat dus helemaal gesloopt worden en in maart 2026 wordt dit een compleet nieuw restaurant. En supermarkt en al het andere. En nu hebben ze tijdelijk, net voorbij de receptie, een tijdelijk restaurantje, een bar neergezet. Daar gaan wij eens even kijken. Un lienzo gigante y el viento susurra secretos distantes. Nou, we zijn weer terug even in dat noodrestaurantje geweest. Het begint denk ik te waaien. Ja, Beetje maar. En dan hebben we churros met chocola. En die krijg je in zo'n bekertje. En ik dacht eerst, het is chocolade melk. melk. Dat kunt Maar het is opgedronken. heel dik. Ik denk, nou, als we die opdrinken, dan praten ze volgende week nog over ons. Ja, wij Want volgens mij is het bedoeld om te dippen. Ja, Dus we hebben maar gedipt en de rest laten staan. Want anders dan zijn we het gesprek van het jaar, denk ik. Dus dat gaan we niet doen. ja, of misschien is het wel zo, maar wij vonden hem wel heel dik. Hij is heel dik. Maar het was wel lekker. Zo, nou, we lopen ondertussen terug naar de camper. We hebben het menu even bekeken en gevraagd van, doe je hier ook, we mogen het ophalen en eten in de camper. En dat mag. Dus ik denk dat ik straks iets van het menu ga pikken. Ze gaan vanavond om 7 uur open. Dus dan gaan we toch denk ik even lekkers, oh gaat goed naar beneden, iets lekkers halen straks. Ja. Nu is het even rustig aan doen. Ik moet nog een videootje uploaden en zo. En dat kan hier perfect, want ik heb hier gewoon 250 megabit down en 50 up. Dus dat komt wel goed. Ja, wat vind je belangrijk? Hè? Ik weet het, ja. Denk ik ook Ja, ik wel. vind dat belangrijk. Ja, deze ook. En zoals je ziet, deze en deze zijn alle twee voor mij. Even snel de was draaien. Ik sta weer bij de wasmachine en de droger. Ondertussen is de was weer klaar. En die eerste zit al in de droger. De tweede zie ik ook al dat die klaar is. Dus die ga ik ook weer in de droger doen. En dan is de was weer klaar. Dan is hij weer helemaal netjes, schoon, fris en wel. En kan hij weer in de kast. Mi conexión, montañas que tocan el cielo callado, campos de olivos, un verde encantado, pueblos dormidos en tiempo dorado. Nou, dat was dus gedaan. Helemaal klaar, helemaal klaar. En lekker. Het ruikt ook heerlijk, lekker. hè? Gaat goed hier. Perfume del jazmín me lleva a donde nací, costa y corazón, tierra y pasión, donde el alma vuela sin dirección, costa y corazón. Goedemorgen weer. Zie je dat? Zon. De planning was gisteren eigenlijk dat we hier aan zouden komen en de was zouden doen, een nachtje blijven slapen en hop verder. Maar het is zo mooi weer. Het is echt zo mooi weer geworden. We hebben besloten om hier gewoon nog een nacht extra te blijven, dus we hebben net even bijgeboekt. En dan gaan we daar naar beneden toe. Hierachter is het trappetje, kun je naar beneden. En dan gaan we het strand bekijken, een strandwandelingetje maken en een stadje bekijken. Dit nemen we even mee. Jazeker, we wandelen. Hey, even vanaf de camping loop je zo. En dit is het eerste pad. Dit is eigenlijk het hondenuitlaatpad zo'n beetje. Hè? En zoals je ziet, we hebben de zon, dus het is lekker weer. Het waait zo goed als niet. Zo goed, nee, het is goed te doen. We gaan er lekker van nemen nu vandaag. Echt, we pakken hem even hoor. Pueblos dormidos en tiempo dorado, sus calles susurran lo que han guardado. El perfume del jazmín me lleva a donde nací, costa
En zo sta je op het strand. Echt bovenop die berg. En net op toppie. Daar, Bovenop die berg. boven op die berg. Daar staat de camper. Het is een trap naar beneden toe. Dus straks ook weer een trap naar boven toe. En dan ben je op een strand en pal achter mij ligt Sarrouts. Het is zo ontzettend mooi hier zo. Zodra die zon al schijnt, hè? Ik ben blij dat wij toch nog een keer terug zijn gegaan. Ja, en gebleven. Want En we zouden eigenlijk gebleven. vandaag verder rijden, maar Ja. dit wil je Ja. toch gewoon, dan blijf je toch gewoon weer hier. Dit is echt geweldig. En ze hebben goed eten hier, dus dat gaan we vandaag gewoon nog een keer doen. Ja, zeker. Even verder wandelen, ja? Ja. Veel te leuk hier. Ja, echt mooi. Bajo el cielo azul, mi conexión. Ríos que corren como versos de amor. En sus aguas reflejan mi interior. Las estrellas brillan, un faro mayor en esta tierra. Yo soy trovador. Zo verschrik. Als deze weer lekker los. Ja, goed zo. Ja. Ja. Hoe blij is ze? Ja, dat is leuk hè deze. Ja. Woe, ik viel bijna. Het wordt hier al een beetje zomperig. Tenminste, dat voel ik. Maar wat is het lekker jongens. Echt. Oh, dit hebben wij verdiend hoor. Echt zeker te weten. We hebben volgens mij iedere keer de wolken achterna gereden. Ja. Vanochtend zei ik tegen Nancy, weet je wat, we gaan een keer hier blijven, dan rijden we de zon achterna. Dat die wolk weg is. Oh, leuk. Maar dit is gewoon heerlijk gewoon. Zo, geen wind. Gewoon Nee, even, niks. even genieten van de omgeving. Even niks. Ja, zon, zee en strand. Het is zo koud buiten. Het is echt koud. Het vriest gewoon, hè? Ja, -3 zei je toch? Min 3, ja. Nou, dat is ook wat te voelen. Winter in Spanje. Maar we hebben wel heerlijk lekker gegeten. We hebben lekker in de kantina gegeten. Ja, Hebben we dus niet gefilmd natuurlijk. Dat is niet zo Nee. netjes. maar het was een heerlijke, wat had ik ook weer, barbecue, Ja, je had iets met, pork, iets lekkers. saus. Varkensribjes of iets. En ik had macaroni met kaas. En Was weet ook ik het heel al. lekker. Ik ben pasta fan. Vond ik lekker. Ja, Nou ja, het is eigenlijk een goede beslissing geweest dat we hier een dag langer zijn gebleven. Zeker, We zijn zeker. lekker bij de zon blijven hangen en we hebben lekker gewandeld. Ook nog. ja, dat was heerlijk. Ja. Ja, En al met al vond ik denk ik dat het weer een hele lange film is geworden. dat denk ik ook. Dus weer genoeg te zien en wij gaan de video hier weer afronden. We gaan zeker misschien ooit nog een keer terugkomen Ja, hier. waarschijnlijk wel. Want wij vinden het een mooie Ik plek. vind het echt een hele mooie plek. Maar goed, we ronden deze video af. Lang genoeg geweest. Hierna gaan we wel weer verder, maar dat zie je weer in een volgend videootje waar we dan weer terecht gaan komen. Dat zie je dan wel. Maar voor nu, vond je hem leuk, geef ons een duimpje. Ben je geabonneerd? Doe dat hier. Nee, ben je geabonneerd? Vind ik het top. Dankjewel voor het abonneren. Maar ben je Hier. niet geabonneerd? Doe het hier. Doe dat dan hieronder. Er komen nog steeds meer filmpjes. Niet Ja. alleen dit, hè? Ook technische dingetjes. En dan wensen we jullie weer heel veel plezier bij de volgende film. En toedeledokie. Tot de volgende. Doei.